Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, de vogeltjes fluiten, de zon staat hoog aan de hemel. Hoe is het dan tijd voor aanpoten? Ik ga eens even kijken waar Diana is. Kom maar eens even met, ik weet niet hoe het zit. Het zit niet met. Echt mee, alles goed? Ja. Alles is vuil. Oh. Nee, niet alles. Het is allemaal, de planning is anders gelopen vandaag dan dat ik gehoopt had. Ik dacht, ik ben fijn die grasjes vandaag in het sneeuw. Ik kan niet vullen met mot, maar het is er nog niet van gekomen. Oh. Maar hebben we Dus het zit niet met? Jawel, ja, in welk opzicht hè. Het zit wel met. Van Nederland zingen, ik weet niet waar Diana zit. Ja. Het zit niet met, het zit niet met. En de bloemetjes en in de plantjes. Ja, daar zit ze tussen. En wat gaan we doen? Ja, wat gaan we doen vandaag? Ik wou eigenlijk eens... eigenlijk wou ik veel doen van, nou, het gras wordt gesnoeid, maar helaas, ik ben er nog steeds niet aan toegekomen. Het is wel voor de kieker eigenlijk belangrijk dat ze nu wel inderdaad die dingen gaan snoeien. Grasjes, hortensia's, pluimhortensia's en dat soort zaken, die moeten gesnoeid worden. En natuurlijk poten nu, dus alles is echt volop in bloeien. Dus prachtige prunissen. Ja, het ziet er mooi uit. Ja, die zijn heel erg mooi. Die zijn de sier perzik. Ja, die kleurenlijn, oh, dat is gewoon... ja, ik stond er zelf ook iedere keer van te kijken wie fantastisch mooi. En de sierappels, kijk maar, zie. De appeltjes hangen nog erin en de nuien zijn zich al aan het vormen. Of ze niet roet hoor dan? Hè? Jawel, maar voor de sier is het gewoon mooi. Dus het zijn echt van die planten, dat ze eigenlijk echt het hele jaar door hebben ze daar Plezier van, ja. Als je dit ziet, dan krijg je goede zin. Ja. Want ik zou normaal nooit zingen, maar vandaag zingen we helemaal een brandje. Goed weer. Nou. De boom stond volop in bloei, de planten ja. ook. Hoor. Mooie vrouwen om me heen. Wat wil ze nog meer? De siergrasjes, dat is niet alleen voor de knippen hoe je staan ze, maar die kunnen dus nog voor de planten, of niet? Nu is ook de tijd voor ze te planten. We hebben natuurlijk een ganz vers assortiment weer. En verschillende diktes, vormen, kleuren. Maar met deze bijvoorbeeld, die zijn ook fijn voor in de border te zitten in zo'n klein tuintje wie heb, is dat mooi hè? Ja, een beetje gevuld. Nog een klein vast plantje ertussen met een bloempje erin. Dus gewoon mooi voor het, de fijnheid van het gras. Dit zijn nu allemaal verse nieuwe plantjes, die kan ze poten, hoeft er verder niks mee te doen. Boeten dat ze natuurlijk met gooie potgrondje moeten poten. Volgend jaar weer, dan rond deze tijd knippen ze terug en dan krijgen ze weer het schoonste gras terug. Dus maar moet ze even goed doen als ze dus in de grond zit, even goed gaat mestromeren en dan, of moet dat zien? Ja, als ze genoeg is planten, gewoon de juiste aanplanten grond gebruiken. Niet zo zomaar in de grond zetten. Dus niet verzagen, Diana vragen. Ja. Diana, heb ze kerby, die zo geloof ik niet met te nemen. Nee, wacht, ik ga dat even. Wacht, zo. Dat is zeker. Dat is een dubbelspan. Ja. We hebben nu een klant, het is wat prachtige buimpjes uitgekozen, ook wat kleinere buimpjes. Dus voor iedere tuin is ook weer natuurlijk een boom te vinden. We lopen even door. Oh ja. En dit zijn, die hebben ze natuurlijk ook als grote boom, maar geeft het zich ook in een kleinere vorm. En die hebben nu ook prachtige bloesem. Dat zijn Judasbomen. Judas? Ja. Oeh, zo ze liever neer, dat maar goed vindt. Dat zijn Judasbomen, ik zal hem eens losknippen. Dat is er ene. Oh, maar dat is toch een knaap, hoor. Oh, goed, dat zakt natuurlijk een beetje. En er in de grond zakt, dan is er nog wat lager. Maar dat is, En net nu is er nog oplekken, is er een prachtige bloei, zoals ze zus. Die moeten nog uit gaan komen. Er zitten nu in de knopjes, die gaan nog uitkomen. En een pracht en praal qua bloei. En dadelijk als er uitgebloeid is, krijgt er zijn blaadje. Eigenlijk een hartvorm. En dat krijg je een mooie, beetje grillige vorm. Gewoon. Ja, dat wordt gewoon een heel mooi klein buimpje. Ja. Dus, Ja, is eigenlijk al klaargemaakt, geen takken aan de onderkant, hè? Die zijn geënt geworden. Ah. Ja, dat noemen ze enten. Ah. Die wilde onderstam. Oh, dat is een andere onderstam. Een andere, ja, maar wel van hetzelfde soort. Maar dan en dan werd er hierboven werd er geënt. Dus dat is eigenlijk, zeg maar,
een pleintje van een andere boom? Of hoe moet ik dat zien? Nee, die werden hierboven geënt. Ja. En dit is gewoon in de wilde onderstam. En, die wordt en zo kent ze zeggen van daarom vaak van die hortensia's op stam, die guft zich ook. Dus het is niet alleen een gewone hortensia, het is ook hortensia's op stam. En dan werden die eigenlijk geënt op die juwechten. Ach ja, dan maken ze hier zo'n sneetje en dan zitten ze dit teksten dan aan, hè? Rueskes, hortensia's. Ja, nu snap ik hem, ja. Ja, en allerlei soorten. Ja. Die ook, die hebben ook teruggesneud, zie je. En nu dadelijk beginnen nu al knopjes te maken. En dan binnen de kortste keren hebben ze gewoon weer een hele mooie volle Ja, want je doet het erg resoluut. En de kieker kreeg deze dag nog telefoon. Ja. Die zeggen, ja, maar dan knip ik dat af en dan gaat het niet meer aan. Ik zeg, tegen de 100% eraan. Ja, dat zit inderdaad, ja, maar goed. Ja, dat was ze dus ook met die grasjes doen. Gewoon resoluut. Ja, maar wel de tijd van het jaar is belangrijk. Ja, dat is nu. Ja, dus ik zou nu in deze tijd. Zo die grasjes terugknippen. Oké. Ja. Wat zit er achterin doen, Diana? Het bui moet de kwikkerie in te halen. Natuurlijk, we hebben net, nu kennen we weer nog buim rooien. Hè, met wortel en met kluit. Niet maar alle buim, maar een aantal buim wel nog. Ja, en die werden natuurlijk met de rooimachine het roet gehaald. Die werden opgeleid op de tractors. Dus, de kamp Joey met de tractor. Ja. Ja, het zijn toch vrij zwaar kluiten en ja, die kan ze niet zomaar even ophuffen. Dus dat is nu op dit moment aan de gang. Ja. Ja, dat is toch arbeidsintensief dan, zo'n boom, hè? Ja. Dat zullen ze zo niet zeggen, is in de pot. Steekt Nee, niet nee. voor, veel wel met, maar het is toch wel even werk. Het hele proces voordat de boom dat formaat heeft en dan moet er nog zo gedaan worden. Dan komt er kluiden meer, dan moet er opgeladen worden. Ja, voordat er bij de klanje in de tuin staat, is er een hele geschiedenis aan vooraf gegaan. Is dat dan niet raar dat die dan eens het roetje nog een keer gesneeuwd werden? Sommige bomen, is het beter juist. Hè? Als die al flink in de takken zit om die gaat terug te snoeien. Want als de sapstroom begint te lopen, dan kost het een veel minder kracht om naar al die takken te gaan. En dan even doen we die ook in vorm snoeien. Dus dat de klantje eigenlijk de boom alleen nog maar hoeft te planten en hem bij hem of bij hun in de tuin fijn kan laten aangroeien. Dus het iets uiteraard het er wel eens gaat vormsnoeien nu eigenlijk, maar de eerste jaren ja, zijn ze eigenlijk al volledig klaar. Ja. Dus maar wel het gaat groot genoeg maken dat er ruim in past. Ja. En niet vergeten te mesten, hè? De goede potgrondjes. Ja, de goede potgrond, dus ik begin het te leren. Ja, zeker. Maar ja, bij mij in de tuin staan alleen maar grasjes, dus ik heb buim weinig. Ja, daarmet, ik kan coniferen. Oogsten gaat, hè. Dus ja, dit begint nog steeds meer populairder te worden weer, de conifer. En dat is niet gewoon een ordinaire conifer, nee, je hebt zoveel soorten coniferen. En dat is wat heel langzaam groeien, dus als je een klein tuintje nu bekennen ze een kleine planten. Dat groeit maar een x aantal centimeter per jaar. En hier kan ze gewoon een hele mooie combinatie maken met vaste plantje, met bloeiende plantje. Het voordeel van coniferen is, het blijft altijd groen. Dus ja, we hadden laatst een klant hier en inderdaad, we kennen binnenkort eens een kiek genomen bij hem in de tuin. Toen had hij een hele partij coniferen gehoord. Die eigenlijk een beetje van dit kaliber. En dan zei hij van, nou kom maar eens kijken wie het stuit. Dan moet ik over naar hier. En Geleen. Geleen, zei ze net. Ja, zeg ik net. Ik volgende week gewoon nog Geleen. Maar die zien die mensen toch, bij mij is dat dan, hè? Ja, Ze moesten gewoon zeggen, goedemiddag, we zijn nu bij het tuincentrum Maassen. Mijn man gaat het nou uitzoeken, want we hebben pas onze tuin helemaal van voor naar achter helemaal vernieuwd. We komen beslist nog toe. En we gaan dat de volgende week bekijken. We zitten de aanspraak vast. Maar ik moet nu uitkijken, want ik ben één keer in de wereldstad Geleen geweest. Dat is ongeveer 60 jaar geleden. En dan ben ik met 2 teruggekomen. Dus ik ben niet dat ik er dadelijk 3 heb. Nee, ik woon op de lijntje van Leliesingel en ik woon al zo lang daar. En we zijn onze tuin zolang dat wij daar wonen, met het veranderen. En nu hebben we van voor naar achter helemaal schoongemaakt. En dus vanaf morgen is die dus dan helemaal klaar. Ook de voortuin. We zijn hartstikke benieuwd. En ik zal zeggen, tot de volgende week, dan zijn we daar. Ja, is goed. Dankjewel. Bella Italia. Olijfjes. ja, olijven, ja. Groeien die er nog aan? Ja, daar komen zeker olijven aan. Als er een bloemke dadelijk in komt en ieder bloemke wordt een oliefje. Ja.
Ik zal het even tegen de Italiaan doorgeven hoe ik van eten. Welke? Wat doen de Buxussen dit jaar? Ja, nou, de Buxussen, dat wordt ieder jaar erger. De mensen die wat de Buxussen nog hier hebben kunnen horen, vind ik fantastisch natuurlijk. Maar de meesten die gaan toch, helaas, sneuvelen ze. Daar kunnen ze dus eigenlijk niks aan doen. Kent ze tegen blijven spuiten, maar het komt iedere keer terug. Daarmee Ja, is er ook, goed, uiteraard hebben we weer een oplossing voor. Ja. En dat is inderdaad, dat is de Ilex. Dat is de, Dat is ongeveer hetzelfde. Ja, zo van afstand nagenoeg ongeveer hetzelfde. Ja. Het is iets donkerder groen, dat wel een blaad, maar het blaadje net ongeveer dezelfde vorm. Mooi. Dus bolletjes, verhekjes, piramides, spiralen, bonsais. Ja. Alle moten van klein naar groot. Het enige wat wel heel belangrijk is deze moet eigenlijk een zoere grond geplant worden. En zit ze niet te naad. Dat hebben ze niet te ger. Dus, Maar kan ik dan ook op een of andere manier de grond zoer raaien of zo? Is dat niet hetzelfde? Ja, dat is speciale potgrond voor. Of ja, speciale, dat is voor de hortensia's, voor de rhododendrons, maar ook tevens ook voor de ilexen. Dus dat zijn de belangrijke dingen wat ze eigenlijk maar zo noemen. Ja. Dus de goede potgrond hebt. Gaat groot genoeg en dat is geen probleem meer. Ja, gaat of een sleuf. Ja. Grond goed los. De wortels van de oude buxus zoveel mogelijk troet. Ja, en dan, Ja, ik zou zeggen, wat te letten de mensen, dat spuiten, dat is het ook allemaal niet. Dan kan ze veel beter... Nee, kan ze beter inderdaad vernieuwen en het nieuws erin zetten. Ja, verjonging zeggen ze dat tegen. Verjonging. Ja, vernieuwing, verjonging. Ja. Ja, Ja. via verjongen doen we ook. Ja. Ik verjong me heel langzaam naar TV11 toe. Ja. Ik kom de andere week weer terug, ik hoop dat het zonnetje schijnt. En dat we Zeker. dan met belangrijk nieuws komen. Of gaan we nog alleen de andere week? We kennen machines nog geleden gewoon Dan hangen. gaan we nog alleen naar de Wereldstad. Dat is even een stad terug. Ik zal zeggen, tot de volgende week. Blijf gezond. En dan zijn we hier ook weer door. Ja, zeker. Maar veel blijven gezond, verheilers tussen de buksen zo. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.